Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Goeie. Ik ben in Gouw bij de bus. En ik sta hier in de nere nacht bij Ernst Langhout op het Gien. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Wat zijn we hier gaan? Goeie, Willem, jongen. Hartstikke moeilijk bus bij je. Nou, ja, kom maar in. Knalt dit ding, hè? Wat? Wat is dit? Dit is Star Wars. Hoe lang fine kogels nog haar paard in de lucht om te deeltjen bij nacht en bij dag. Ernst, jongen, waar ben je in het ramp van de Frieske Top 100? We blikken een beetje waarom in de tijd. Ja. En we vragen je al, hoe is het met sommige artiesten? En in dit geval dus met die. Hoe is het met die? Nou, dat is wel eens minder west. Kwartlien werd 2 optredens dienen voor het eerst in oorlijke tijd. Eén op Skilge, in een besletten feest onder een skworke. En dat koe alle jaren. En Kwartlien met Piet Kok en zijn maat Roelof in Kwaaijem. Hoe die muzieksprinsen. Op een gegeven moment was het een hele productieve periode hoor natuurlijk. Ja. En op een gegeven moment roegelde de top 100 in. Ja. Wie dat iets voor die zo'n listje? En... Ik voel het eigenlijk alleen maar mooi dat ik erin sta. Dat mijn versjes erin staan. Ja, dat vond ik prachtig. Soms dan bellen mijn ouders mij en dan zeiden ze, welke versjes moeten we vandaag in de top 100 zetten? En zeg ik, ja, doe maar roes het in de wind. En hoe volle deren kost het nog? Jetter wit waterstjet om een nacht. Het antwoord, mijn vriend, dat roze in de wind. Het antwoord bloot roze in de wind. Want toen dat nummer schreeuwen was, door Bob Dylan, toen reageerden zijn collega's in die tijd van ja, wat doet die vent al helemaal? Het is een waardeloos versje. En al die mensen in die tijd, dat waren van die boodskappers, die gingen Noorland antwoorden op. En Bob Dylan zei gewoon, the answer is blowing in the wind. Ik ga geen antwoord. Ik ga geen antwoord. Ik ga alleen nog een vragen en geen antwoord. En dat maakt me dwang. Dat wie Bob Dylan. En daarom vind ik Bob Dylan een held. Wat noem maar wij in die top 100 stemmen, Ernst? Welk nummer wat erin? Ik zou nog steeds Roezend in de Wind doen. Want dat is mijn ultieme nummer van Bob Dylan. Dan binnen zijn jonge vragen die hij gesteld had in de jaren 60. En die vragen die binnen nog steeds net beantwoorden. Roezend in de Wind, waarom in de top 100? Ja. Het antwoord, mijn vriend, dat roze in de wind. Het antwoord bloot roze in de wind. Stem op Roezend in de Wind. De Frieske Top 100.